Het bijna jaarlijkse uitje en dan zie je iedereen weer uit zijn dak gaan. Hè? Ja, het blijft fantastisch. Ik bedoel, ja, de 21e editie inmiddels en het is de tweede keer dat ik erbij ben. En ja, het sfeertje hier is sowieso altijd geweldig. Dus ja, ik ben heel blij dat ik er weer bij ben. Ja, je kunt zelf niet alles zien omdat er natuurlijk hele felle lampen op je gericht staan. Maar ja, je ziet natuurlijk links en rechts wat de sfeer is. En ja, de mensen komen hier voor het feestje. Dat kun je echt zien. Ja, top. En die komende single van Stef Eckel, wanneer komt die daaraan? Nou ja, de planning was eigenlijk deze maand. Maar ja, dat zal ongeveer denk ik begin juni worden. Dat heeft ermee te maken dat ja, met alle koninginnenfestiviteiten en alle oranje singles. Dat we hebben gezegd we wachten iets langer. En ja goed, we gaan donderdag de studio weer in. En dan gaan we sowieso een definitieve keuze maken voor de single. We zijn heel druk bezig ook met een nieuw album. En ja, we zitten zeker niet stil. Op dit moment zijn er 9 liedjes. Dus ja, daar moeten we een keuze uit maken. Ja. Waar neig je zelf een beetje naar? Ja, nou, ik vind het moeilijk. Ik heb een prachtig mooi nummer erop staan wat een beetje, ja, toch een beetje weer een wat rustiger liedje is. Dat wordt absoluut een single, maar ik zit er meer aan te denken om dat weer na de zomerfestiviteiten te doen allemaal. Dus ja, ik denk toch weer iets feestelijks. Ik weet het niet, we moeten de keuze nog maken.